Meerdere keren per jaar vult ons luchtruim zich met groepen ganzen. Eenmaal geland zie je veel verschillende soorten ganzen. Tussen de meest algemene grauwe gans bevinden zich ook meerdere koolganzen. Koolganzen lijken op grauwe ganzen, maar hebben zwarte strepen op de buik en vooral het witte gedeelte bij het voorhoofd valt goed op. Tussendoor zien we zelfs enkele brandganzen. Grauwe ganzen zijn de ganzen die we zelfs bij lokale vijvers in woonwijken aantreffen. Deze grote groepen ganzen tezamen vormen een prachtig gezicht. Soms komen zelfs duizenden exemplaren samen. Wanneer deze allemaal in een weiland zitten of allemaal ineens opvliegen, ontstaat een prachtig schouwspel. Ook een groepje pijlstaarten laat zich zien. Het zijn eenden. Een andere eendensoort, de smint, staat rustig in het zonnetje de veren te poetsen. Terwijl de pijlstaarten op zoek zijn naar wat voedsel. Wat een indrukwekkend gezicht, al die eenden en ganzen.